De combinatie nummer 51. Wouter Vinkers heeft de tijd van 6:53. Schatje, kom aan hè! Ja, goed geld. Kom aan hè jongens! Aankomst van Iris Kijk. Combinatie nummer 53. En deze heeft een tijd van 6:39. Beste toeschouwers, even die aandacht. Aan het water zouden we willen dat er een beetje afstand genomen wordt om de ruimte gemakkelijk het parcours af te leggen. Dus een beetje achteruit gaan aan het water alsjeblieft. Dus ik herhaal nogmaals, aan het water boven moet een beetje ruimte gelaten worden voor de ruimte alsjeblieft.